Dat is Krijtland een van de schoonste stukjes van Nederland is, dat weten veel toeristen al heel lang te waarderen. Het toerisme is dan ook een belangrijke inkomstenbron voor veel Krijtlanders. En zo'n bron moet ze dan ook koesteren. En een belangrijke groep bezoekers aan onze streek zijn de oldtimerliefhebbers. Ook zij laten een niet onbelangrijk centje achter in de horecagelegenheden. Met respect voor natuur en medeweggebruikers maken ze hun tochtjes tussen de heuvels. Ik mag een dag de gast zien bij een van hun, de Landrover Serie 1 Club. René Hoebe, mede-organisator van deze meeting met allemaal Landrovers. Waarom juist hier in Iepen? Nou, we zitten zelf uit de buurt en natuurlijk is Iepen echt een geschikte omgeving voor de omgeving toeristisch en het landschap past echt op zich best wel bij de auto's. Dus echt denk ik voor de mensen uit het buitenland ideale omgeving voor Zuid-Limburg te zien. Dus. Mensen uit het buitenland, daar zei ze het al, is een internationaal gezelschap eigenlijk. Hè? Hoe komen jullie overal vandaan? Er komen mensen heel veel uit Engeland, Luxemburg, België, Duitsland en natuurlijk uit Nederland. Dus, Dit is niet de eerste keer dat je dit organiseert, hè? Nee, dat klopt. Het is nu de vierde keer dat het gehouden werd in Iepen. Daar werd ik met een groep enthousiastelingen, doen voor dit al 10 jaar, 1 keer per jaar, gewoon voor ergens organiseren voor zo'n evenement. En dat is al verschillende plaatsen, Engeland geweest, of Frankrijk, België en zo. Dus maar hij vinden ze altijd leuk om hen terug te komen. 2008 is ook een speciaal jaar voor Landrover, dat viert hier ook. Hè? Wat is namelijk het geval? Ja, dit jaar is 60 jaar Landrover. De Landrover is in 1948 in Amsterdam op de rij geïntroduceerd. Dus daarvoor wordt natuurlijk dit jaar hier leuk verwarmd terug naar Nederland te komen, omdat het 60 jaar wordt. Landrovers, zeker deze oude, die zijn ooit een keer ontworpen en gemaakt voor de boer, hè, voor de landbouwer. Het zijn eigenlijk een soort landbouwvoertuigen. Dat zuist ook, ze hebben voor en achter, wie zou dat zeggen, een power take-off, daar kunnen ze machine erop aansluiten. Ze zijn veerwiel aangedreven, wie iedereen weet. Gaat er dus ook door het veld crossen ermee? Nee, dat zeker niet. Het is toch een oldtimer. De meeste auto's zijn inderdaad tussen de 50 en 60 jaar oud. En we doen eigenlijk alleen maar de verharde weg nog rijden. Gewoon een toeristische route, dat de mensen van het landschap kunnen genieten. Maar het is zeker niet de bedoeling dat er in het terrein werd gereden daarmee. Daar zijn de auto's ook te oud en te veel werk voor geweest. Dankjewel. Dank je. Marshall, you're very famous in the Land Rover scene. Why is that? Well, I have a private collection of Land Rovers, all prototype and development vehicles. We have about 80 cars in our private collection, of which I'm in one here today. Why is it that you came to Zuid-Limburg? It's to see our continental friends and to have a nice exercise and to use the cars. Must use old cars, it's no good leaving them in garages. They have to be used while we can use them, and we're here for the lovely scenery in the countryside and very good company. We are sitting on the front bumper. This is a car with a built-in picnic table, isn't it? Absolutely, they're built-in picnic tables. They have the barbecue grill, so they're a very versatile vehicle. These vehicles are about 60 years old. Are they easy to drive? They're as easy as anything to drive, yes. No complications, just very simple, crash gearbox. You have a little bit of a technique, but they're very usable. We've done 400 kilometres in this car, and you don't feel like you've done 400 kilometres. These are originally made for the agricultural world. How do they behave on the motorway? Well, we have geared the gearing up slightly on some of these cars, so we're not a nuisance on the motorway. We can do more
speed than the lorries, which means we're safe. We are here in South Limburg. Does the scenery remind you of old England? It's very English down here. I thought Holland was flat, but there you go. It's beautiful countryside and very good company and smashing people and good food. Thank you. You're welcome. Thank you very much. I think this will be me about the 14th time I've been over to Belgium and Holland. And you enjoying it? Very well. Always enjoy it when we come over here. What is so special about the southern part of Holland? Well, the people. That's the main people, the people. But different scenery from what we have at home. Where do you live? I live in West Yorkshire. What's the difference between this scenery and at home? We have a bit more hills, but I think the farms round here are very nice because all my life I've been a farmer, and so it's quite nice to see the difference between farms over here and farms over back home. And that's also the connection between you and the Land Rover. That's the farm. Yes, going back that way. Yes, yes, yes. Thank you very much. You're welcome. En ook in de 50er jaren wordt al reclame gemaakt voor auto's. Kijk maar eens naar een stukje uit een promotiefilm van onze Land Rover serie 1. And here it is, the Land Rover. A tough, chunky, cheeky, versatile vehicle with an unlimited capacity for hard work. You can almost see it cock a snook at the old horse in the next field and hear it say, anything you can do, I can do better. Next job, please. What's this hitched on behind me? A pickup baler? Heavy? Yes, of course it is. But he's put me into low ratio and I've got a drawbar pull of 2,000 pounds, so there's nothing to it. And as for this harrow, well, I hardly know it's there. I do about 15 miles an hour with the side brake. It's quite a relief to stretch your legs or wheels occasionally. Op deze Land Rover meeting wordt ook een auto present die de al gaat ouder lui uit Wilder wellicht nog kennen. De Land Rover van de heer en mevrouw Heijmeijer, oudbewoners van het kasteel Wilder. Deze auto is nu volledig gerestaureerd en die deens op een golfbaan in Lage Vuursche.